Bueno, y ahora vandaag ga ik gewoon met een boek of meer bij ik heb wel echt iets op bij mij. Of ik ga dat het soort voor. Ik ga het niet meer. Ik ga het kiezen om het soort voor die. Ik ga alles schrijven aan die lijntjes bekomen. Lijntjes. Nee, dat is het. Zo, eerst gaan we met die blij. Ik ga nou eerst dat ook eens bij mijn kanaal zoeken. Ik moet gewoon even blij. Maar moet eigenlijk niet. Maar ik doe wel eens, ja, de blije genie. Anders dan koos van dalam televisi kreatie. En toen werd ik kolos gaan naar de kolos zo is het toe. Gaan naar nog zo is het wat in ons klas en ons. En dan toevallig. Maar wel eens ik maak maar dit heel goed. Als er een beetje verkeerd of is. Zie ik wat achter hier gaan. Mooi. En dat is niet. Pas 20, 40, 30, 40, 60, 70, 70. Plus 40, 80. Nee, dat is niet. 70, 17.